Yo gasten van Almus.nl, mijn naam is Barend en leuk dat jullie weer terug zijn bij een nieuwe video van mij. Vandaag gaan we het toch weer even lekker hebben over fingerboarden. Vorige week niet. Vorige week had ik even iets anders leuks aan jullie te tonen. En wie weet gaat dat wat vaker gebeuren. Maar fingerboarden blijft ook op mijn kanaal. Ik vind het wel leuk om te doen. En nog steeds. Dus ik doe het ook nog steeds dagelijks. Dus I'm gonna keep on making videos for y'all, you know. Alright, mensen vroegen aan mij van, oh shit, je hebt best wel veel van die gekke fingerboardjes, maar hoeveel heb je er dan? Wat heb je er allemaal van? Dus ik dacht, weet je wat, ik ga gewoon mijn collectie laten zien. Dus ja, ik kan nu een heel lang verhaal gaan opnoemen over hoe en wat, maar ik denk dat ik gewoon wat leuks ga vertellen per ding wat ik heb gekocht of gehaald of whatever. Wat achtergrondverhaaltjes, zodat jullie wat meer weten over hoe mijn collecties ontstaan. Ja, nou ja, we kunnen heel lang gaan praten en gaan lullen, maar ik denk dat we het beste naar zolder kunnen, want daar liggen al mijn fingerboard spullen. Dus laten we dat gewoon lekker gaan doen. Zie ik jullie zo meteen terug, maar jullie zien het nu gelijk, dus... Oké. Nou, ik ga jullie mijn fingerboard collectie nu showen. Heel veel dozen, nog meer dozen, nog meer dozen, nog meer dozen, nog meer dozen. En mijn fingerboardspullen liggen hier. Wij hebben het hier op zolder geparkeerd, omdat we eigenlijk verder niet echt veel ruimte hadden om al deze zooi kwijt te kunnen. Ik vind het op zich best wel een toffe verzameling, zoals je al een beetje had kunnen zien aan de kleine montage van hoe alles erbij ligt. Ik heb alles een beetje netjes klaargezet, dus laten we er gewoon gelijk naar gaan kijken. Alright, mij leek het leukste om te beginnen met fingerboardjes. Ik heb er namelijk best 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ik heb er namelijk 8 en nou, voor allemaal heb ik best wel een leuk verhaaltje te vertellen. Alright, ik begin gewoon met het allereerste boordje wat ik ooit heb gekocht. En dat gaat lekker, begint goed, oké? Okay? Dat is deze. Dit is een Burlingwood. Dit is het allereerste houten boordje wat ik heb gekocht. Het was gelijk een goede. Ik denk, weet je, ik investeer gelijk goed. Tuurlijk heb ik een hele hoop tech decks, maar ja, dat is niet wat je wil. Dit is het allereerste bordje. Hij is ook een beetje viezig en plakkerig. Dat komt omdat deze vol heeft gezeten met stickers. Ik heb allemaal verschillende versies gehad op deze. Heel veel mee geskate. De riptape is ook echt heel gaar. Gewoon heel oud en gebruikt. 29 mm. De plies zijn echt mega saai. Wat is het? Hout en dan blauw en dan hout. Niet heel veel super bijzonders op dit boordje. Ik heb nog wel ergens een unboxing van deze staan. En ik was zo hyped. Je kon me echt zo... Wow, wow, ik wil dit openen. Mijn eerste boordje was er helemaal blij mee. En toen begon het echt. Het volgende boordje wat ik toen heb gekocht was een flat face. En dat is dit boordje. Het is gewoon... Het is dit boordje. Zoals je kan zien, hij is best wel tof. De guptape is nog steeds origineel van hoe ik het ooit heb opgeplakt. Zoals je kan zien, deze plies zijn wel echt super nice. Rood, blauw, rood. En ja, het dekkie is gewoon nice. Hier zitten trucks en wielen onder. Dit zijn nog volgens mij wel gewoon bearing wheels. Ik weet niet precies wat. Die zijn nog wel oké. Deze wielen zijn wel nice, zijn gewoon goed. Hier zaten eerst andere wielen onder. Die heb ik alleen doorgereld voor andere wielen. Maar daar kom ik zo meteen op terug, let maar op. Ja, verder heb ik deze heel veel gebruikt. Kijk, de concave en hoe die eruit ziet. Hij is heel plat en eigenlijk is hij gewoon super kut. Maar vroeger was hij wel heel tof. En ja, hij ziet er ook wel mooi uit. Yes. Dan heb ik de volgende twee. Dat zijn gewoon decks. Deze, dit zijn alleen twee decks. Gewoon hout. Deze vind ik wel veel mooier. Dit was van Maatje. Die heb ik leren kennen door fingerboarden. Zelfs in Duitsland. Bij een fingerboardwinkel. Want ik ben daar op vakantie geweest. En daar heb ik deze jongen ontmoet. Die boards maakte. Die heb ik toen van hem overgekocht. Goede grip tape. En ja, een leuk boordje. 29 mm ook. Gewoon prima. Ik ben ook nog met hem samen. Ja, wees fingerboarden bij hem thuis. Want hij had ook een park en zo. Link staat in de beschrijving van die video. Dus ja, gooi allemaal even in de reacties bij hem. Van yo, ik kom van Almus. Normal, ik kom van Baren en dit en dat. Misschien dat hij me nog herinnert. Ik weet het niet, maar Gijs, shout naar jou. Dit was echt een topboordje. En dan heb ik deze. Dit is een houtvingerboordje met veel te dikke grip tape. Het is eigenlijk gewoon best wel een kutboordje dit, maar deze heb ik toen gesponsord gekregen. Mijn allereerste sponsorboordje.
Ja, verder heb ik er niet zoveel over te vertellen. Hij is gewoon super plain en hij is gewoon door iemand gemaakt. Wel super nice dat hij hem zelf heeft gemaakt. En dat vond ik wel echt ook heel tof. Hij laat hier ook los, kan je niet zien. Hij laat daar ook los. Het is zelf gemaakt, dus het is wel leuk. Ik heb hem ook heel veel gebruikt in het begin. Maar ja, tegenwoordig doe ik dat niet echt meer. Dan ga ik over, denk ik, naar dit boordje. Dit is nog, dit is misschien het laatste boordje wat ik heb gekocht voordat ik nu weer bezig ben. Maar dit boordje is een Skull Candy, volgens mij heette dat zo. Zoals je kan zien op de riptape heeft een logootje. Ik vind deze plies echt super nice. Rood, bruin, blauw. Dus dat is echt super nice. En dit zijn niet de originele trucks. De originele trucks die heb ik ergens liggen in een doosje. Die passen alleen maar op dit boordje. Eigenlijk is het gewoon voor de rest best wel een kutboordje. Was ook super goedkoop. En hij is ook heel dun. Volgens mij is deze maar 27 mm. Omdat hij een hele diepe concave heeft. Zoals je kan zien. Ja, verder is die wel leuk. En dit zijn die wieltjes waar ik het net over had. Deze heb ik gereld voor fucking Winkler wheels. Maar de Winkler wheels zijn zeg maar beste wielen wat er is. Alleen ik heb deze gereld omdat ik... Ja, ze waren roze. En ik vond dat niet cool. Weet je wel. Dus ik had ze gereld voor metalen wieltjes. Ze rijden wel goed, alleen ja, wie wil er nou skaten op metalen wieltjes? Wordt je bord er veel te zwaar van en het is het gewoon net niet. Alright, dan heb ik nu nog drie boordjes te gaan. Dit boordje is een speciaal boordje. Deze heb ik namelijk gekocht in Duitsland, waar ik het net over had, over die Duitse fingerboardwinkel. Daar heb ik deze vandaan. Het was een hele bijzondere vakantie. Het was eigenlijk alleen dat was leuk. En voor de rest was het best wel meh daar in Duitsland. Op een gegeven moment toen wij daar waren in Duitsland, was er gewoon... We reden in de trein. We reden volgens mij naar het winkeltje. En toen was er legit dus fucking iemand aangereden. En ik kijk zo naar buiten en ik zie overal bloed liggen. Ik ben dus natuurlijk getraumatiseerd. Kan niet slapen. Helemaal kut. Maar ja, dit boordje dus. Deze trucks en wielen, die komen van de Chinese AliExpress gebeuren. En nou ja, zoals je kan zien, die werken ook gewoon goed. Ze rollen ook gewoon goed. Klinkt alleen een beetje kut, maar zoals je kan zien is dit de graphic best wel versleten. Dat heb ik toen een keer expres gedaan. Baal ik nu best wel van. Maar nu is dit mijn, als ik naar buiten ga, boordje gewoon om buiten mee te klooien. De riptape heeft trouwens ook nog wel een leuk iets. Heb ik laatst zelf gedaan. Niet helemaal goed gelukt, maar whatever. It is what it is. En dus hier heb ik verder niet zoveel meer over te vertellen. Ja, de plies die zijn trouwens ook niet zo heel denderend. Het is gewoon niet heel... Het is gewoon heel stok. Heel standaard. Vandaar dat ik waarschijnlijk ook toen dacht van... Hey, ik wil hem kapot een beetje hebben. Zodat het lijkt alsof ik er veel mee heb geskaped. Dan heb ik mijn eerste professionele boordje. Hier heb ik de Black River Rams trucks. Trucks van fucking 50 euro gast. Niet normaal. Winkler wheels. Zoals je kan zien, de beste wieltjes. Alleen het stomme van deze is... Zoals je kan zien, dit wieltje is wel goed. En dit wieltje is half eraf. Zie je dat? Zo heb ik hem gewoon gekocht. Je ziet het verschil, toch? Wat lelijk. Ik heb me daar altijd aan geërgerd. Ergerd. Dus ja, voor de rest, graphic, fucking lijp. Ja, ik wilde er gewoon heel graag eentje kopen. En dit was toen wel de lijpste. Ik vind hem wel mooi. Maar ja, 29 mm. En ik ben inmiddels overgestapt naar... deze. De Yellowwood, die kennen jullie inmiddels nu wel. 33 mm in ieder geval. Trucks van 32 mm. De Yellowwood wieletjes. Nu zit ik eraan te twijfelen om gewoon nog een Yellowwood te gaan kopen. Maar dan een goedkope om daarmee buiten te gaan. Want ik probeer wel eens trucjes nog met die andere boordjes. Maar geloof me, als je eenmaal dit gewend bent, je wilt niet anders. Ja, dit is echt mijn favoriete boordje tegenwoordig. Ik vind de graphic vind ik heel tof. Alles rijdt lekker, de trucks zijn goed. De grip tape is ook anders dan al mijn andere. En ik vind deze super chill, hij is super sticky. En ja, daar hou ik wel van. Dus ja, dat waren mijn fingerboards tot nu. Laten we overgaan tot de rams, want daar heb ik er ook een hele hoop van. Oh, lekker ook wasmand op de achtergrond. Alles kan hier. Alright, ik ga al mijn rams laten zien. Er zitten hele lelijke tussen, er zitten hele toffe tussen. Maar ik ga het wel laten zien wat ik heb gemaakt. Want vroeger maakte ik ze van karton, zoals je kan zien hier. Deze ook los. En ik heb hier nog iets, alleen die zit helemaal onder het stof. Want ik heb deze echt al jaren niet aangeraakt. Maar kijk eens even hoor. Een quarterpipe en gewoon een schuin ramp of zo. En dan in het midden een rails. Eigenlijk is dit alles wat je nodig hebt. Maar dan voor een fingerboard ramp. Volgens mij bestaat het niet eens. Dus noem mij een pionier. Volgende ramp. Deze heb ik ook gebouwd. En zoals je kan zien ook helemaal onder het stof. Een halve trappie en een ramp ook gewoon. En deze heb ik gebouwd op de middelbare school. Zoals je kan zien. Het is gewoon allemaal hete lijm. En het ziet er niet uit joh. Maar ja, daar gaat het niet om natuurlijk. Dan pak ik eventjes van hier. Dit is een ramp die heb ik ook gebouwd. Misschien dat ik deze... Hier was ik wel trots op.
Deze was ook wel het best gelukt. Zoals je kan zien, ziet er gewoon netjes uit. En goed geschuurd ook, zodat het gewoon lekker overloopt. Alleen de rails, die is een beetje los. Anders kon ik hier nog wel wat leuke trucs mee doen. Maar dit is voor nu wel toen heb gemaakt. En met toen heb ik het over, dus 10 jaar geleden toen ik het ook deed. En niet nu meer. Dus deze ramp heb ik toen gemaakt. Nou, en toen ik heel veel ramps had gemaakt, toen ging ik ramps kopen. En ik kocht er gelijk best een hoop. Sommige dingen vond ik cool, sommige dingen heb ik toch wel een beetje spijt van. En het eerste ding wat ik jullie ga tonen is dit. Dit is de Black River Ramps pallet. Ja, het is gewoon cool. Het was meer gewoon voor decoratie. Verder heb ik eigenlijk trucjes of zo. Het wil niet helemaal lukken. Dus ja, het is gewoon wel nice. Ziet er leuk uit. En het is ook een beetje voor opvulling voor achter. Want de bedoeling was natuurlijk om een park te maken. Dat is er nooit van gekomen, maar misschien komt dat nog. Oké, de volgende ramp wat ik ga laten zien is deze. Deze kennen jullie van de vorige video. De Black River Ramp box. Heb je die nog niet gezien? Doe even kijken. Leuk video. Leuk verhaaltje. En ja, Black River Ramps box. Ik ga daar niet zoveel meer over vertellen, want daar heb ik al een video over. Dan heb ik toen ook direct een Black River Ramps rail gekocht. Mijn vader die vroeg nog, wil je niet gewoon een eentje die je zo neer kan zetten zo? En toen zei ik, nee, ik wil deze, want dit vind ik veel cooler. En ik baal tot de dag van vandaag van die keuze. Ik baal er zo serieus van. Ik ga denk ik gewoon maar binnenkort een rail kopen. Oké, en de volgende die ik jullie ga laten zien, dat is dit. Dit is een bonsai concrete. Dit is, ja, cement. Ja, hij is super solid. Hij is goed zwaar. En hij skate ook lekker. Je kan zulke dingen doen. Je kan zo. Je kan echt. Dit is eigenlijk een beetje een soort van rails. Je krijgt er ook wax bij. Want je moet het natuurlijk inwaxen. Want anders gaan je boordjes kapot. En dat is zonde. Nou ja, hier ben ik eigenlijk wel blijst mee tegenwoordig. Naast dan de boxen natuurlijk. Maar hier kan ik echt wel heel veel leuke dingen mee. Dus ja. Naast dat bonsai ding heb ik ook nog een bonsai box. Dit is ongeveer hetzelfde als de Black River Ramps box. Maar dan, zoals je hoort, cement. En ook deze aan de onderkant staat bonsai. Ook deze kwam met een stuk wax. En prima, is gewoon leuk. Kan je leuke dingen mee doen. Zoals je kan zien, hij is wel aardig gebruikt. Hij is ook aardig kapot. Zonde, maar it is what it is. Alright, en dan heb ik ook nog deze. Dit is een concrete bench. Gewoon mooi steen. Het is goed glad. Kan er leuke trucjes mee. Je kan het zo, je kan het zo, je kan het zo. Ja, een beetje. Verzin maar wat leuks. En je kan het close-up marble bench. Deze heb ik volgens mij toen met deze gekocht. Ja, ik ben er wel blij mee. Hij staat nu op mijn bureau als display voor mijn fingerboardjes. Als ik weer bezig ben, dan leg ik hem gewoon daar lekker neer. Ja, is wel leuk. Staat ook leuk op mijn bureau. Dus dat vind ik wel nice. Alright, ik zie ook dat ik nog een aantal dingen niet heb gehad die ik zelf heb gemaakt. Zoals jullie weten heb ik natuurlijk de halfpipe gemaakt. Die kan ik nu laten zien, maar hij is een beetje uit elkaar gevallen, dus ik doe het even niet. Dat is eigenlijk ongeveer alles. Nu heb ik nog een paar Honored Mansions. Dus dingen die ik wel wil laten zien, maar eigenlijk helemaal niet over het fingerboarden gaat. Het allereerste wat ik wil laten zien, dat is deze Tech Deck. Dit is een old school skateboard. Eigenlijk is die gewoon best wel gaaf. Ja, het is een Tech Deck, dus het is echt super kut kwaliteit. Maar het ziet er wel tof uit. En deze trucks, die pasten ook onder een houten fingerboard van vroeger. Want het waren extra wijde trucks. Dus als je dan gewoon goede bearings kocht, dan had je gewoon wijde trucks voor veel minder geld. Dus nou ja, dat is wat mensen natuurlijk wilden. Dan heb ik nog een aantal andere kleine, ja, leuke X-Games dingen. Ik heb hier een BMX. Het ziet er, ja, best wel gaar uit. Het is ook, je kan er ook eigenlijk niks mee. Ik vond het leuk om te hebben om erachter neer te zetten. En verder deed ik er ook niks mee. Ik heb er ook nog een rode. En deze heeft ook dingetjes aan de zijkant. Dus daar kan je wel zo lijpe grinds mee doen. Maar ja, weet je, wat de fuck moet je ermee doen? Alright, dat is een beetje alles wat ik heb qua fingerboards en dergelijke. Ik hoop dat jullie het leuk vonden om mijn collectie een keertje te zien. Voor de rest heb ik niet zoveel meer te zeggen, behalve dat ik gewoon lekker even ga fingerboarden. Ik hoop dat jullie deze video leuk vonden. Ik zeg, doe dat duimpje omhoog en laat zien dat je het fingerboard content nog steeds leuk vindt. Ik vind het wel leuk om te maken. Ik hoop dat jullie deze video leuk vonden. Ik zie jullie volgende week weer. Tot de volgende keer. En zoals ik altijd zeg, like, abonneer, reageer. En tot de volgende keer.